De NDC Media Groep, uitjouwer van de Ljouwte Kranten en het Dagblad van het Noorden, werd verkocht door een consortium, maar daarin de stichting Gemeente Dree, de stichting Friesland Boppen en ING Investment. Gemeente Dree is nogal groot aandeelhouder van het bedrijf. Friesland Boppen is een investeringsmaatschappij, maar yield dat inbracht is door de Frieslandbank. In een bunker onder het Zaan op Skiel is een toch de Duitsers vadere auto weer omgevonden. De auto, een Skoda, die door het iets eigendom van jippelhandelaar Beetsma van Metselawier. De Duitsers hebben de auto in de oorlogsjaren op het eiland broekt. Van het wrak ontbreekt alleen nog het chassis en de chill. De 22-jarige man die ervan verdacht wordt belutsen te wijzen bij de deer van Marijke Heiltjes uit Jesterwoude blijft nog eens 60 dagen vers zitten. Dat heeft de Ljouwte rechtbank besletten. Mevrouw Heiltjes werd in september vliegend deer voen in haar huis aan de Klazingawaai. De verdachte werd een paar maanden letter oppakt. Voorzitter Robert Veenstra van SC Heerenveen zocht maar mingde gevoelens waarom op het Auronier. Hij zag het juist op een naïersreceptie. Heerenveen had een roerige eerste seizoensheld achter de rug. De sportieve resultaten onder de nieuwe coach Marco van Basten vallen bot aan. En dat zorgt voor ontevreden supporters. Joen heeft vannacht een soort bewolking, maar ze nog wat lichte sneeuw. Temperaturen tussen de min 4 en min 6. Morgen meest bewolkt, maar kans op wat sneeuw. Het wordt 2 graden onder nul, maar toch de eerste wind viel het als min 12.